Beste vrienden, beste troefziekers, beste waarheidszoekers. Gino terug van Friends for Truth. Zoals een paar dagen terug heb ik een filmpje opgenomen waar dat we de eerste 4 vragen van Kelli Rivers met Tarot by Janine van Canada hebben behandeld. Ik had dan beloofd dat ik ging proberen om de rest van die vragen, er waren er 10 initieel, om die ook even te overlopen, te een beetje analyseren, een beetje opinie geven en hier en daar kleine dingetjes vertalen. Dus we gaan eraan beginnen. Ik zal terug mijn scherm delen, zoals steeds. Voilà, en hier hebben we dus de 2 dames, Kelli Rivers en Tarot by Janine. Dus we gaan nu verder. Ze beginnen bij vraag 5. Zoals dat je ziet hier onderaan kun je ook altijd de vragen zien staan in feite geschreven. Number 5. Love how we move past this matrix of corruption. Because we know you don't fight fire with fire, you just end up with more fire. So we know the matrix, what the matrix is, and we don't want to be entangled in it. And when you focus on the matrix, you get more of the matrix. How do you, is love the answer? And if so, how does that work? Dus hier zegt Kelly, een hele goede vraag vind ik. Is het inderdaad met liefde dat we de matrix en de demonen, de kabaal bestrijden? In mijn ogen wel, uiteraard. Finaal is dat een spirituele oorlog die momenteel bezig is van laten we zeggen, het donker tegen het licht, het kwade tegen het goede in feite, waar dat God uiteraard nu volledig gezegd heeft, het is gedaan met die negatieve demonen, die moeten in feite nu verdwijnen van het toneel. Dus inderdaad, in mijn ogen is het dus met liefde, maar we gaan een keer horen wat dat Janine zegt met haar kaarten. How do you use love to rise above the matrix? So I've got the Hermit card, which is a very deeply spiritual card connected. So introspection and connection. So a lot of people are going to need to really rethink, because the magician has to rethink everything, right? So they're going to have to really rethink from scratch their connection to source. Okay, like a lot of, for instance. Veel mensen gaan echt moeten een volledige breuk maken met hoe dat ze nu denken. Maar meer mensen zitten in religie, al dat soort zaken. Maar we gaan eigenlijk echt de kaart van de zuivere spiritualiteit moeten kiezen. En we gaan echt moeten volledig onze relatie herdenken met God, met de bron, source, like wij hem noemen, het universum. Maar we gaan dat echt moeten herbekijken, want het rechtstreekse en het dichtste, zonder allerlei tussenfasen, dat je staat ten opzichte van God, in mijn ogen des te beter. Dus je kan gaan begrijpen dat dat wereldwijd een gigantische wijziging is, terug in ons denken, in onze manier van handelen, die zal komen. Maar we luisteren verder naar Janine. Catholics, for instance, when they find out what the Vatican's really all about, what the Pope's been up to, and all the popes, frankly, if you look at the history of popes, they've been scoundrels right from the get-go. It's pretty obvious. They didn't miraculously turn into good guys. Look at the history, you know what I mean? And then look at all the bishops that have been embroiled in all of these horrendous sort of things, activities they've been up to. Now we know even more stuff they've been up to. Ja, nu spreek ik even over de katholieke kerk. Ja. Ik ben zelf daaruit, laten we zeggen, gerezen. Maar goed, ja, hier zegt ze duidelijk, ja, we hebben natuurlijk al heel die zaken van de pedofilie dat we gezien hebben in de katholieke kerk, dat ze het proberen weg te steken hebben. Kortom, dat is eeuwen, duizenden jaren bezig in feite. Dus ja, zegt ze, moeten we nog zoiets gaan volgen? Is dat nog voor ons de weg naar God? Ja. And it's so obvious. I mean, when you went to the Vatican, it was dripping in gold and satanic art. Okay,
Okay, how is that, a religious place? Okay, so religion, higher up religion was hijacked a long time ago by the cult. I'm going to just call it the cult. Dus dat is wat ze zegt eigenlijk, de religies, de mensen die daarin geloven, uiteraard zijn daarvoor meestal voor het pure. Je ziet dat de weg naar God in feite. Maar als je dan kijkt bovenop in feite, even de katholieke kerk, de pausen, bisschoppen, noem ze maar allemaal op, hebben in feite dat letterlijk verraden eigenlijk. En letterlijk eigenlijk gekidnapt eigenlijk. De goede, de zuivere ideeën hebben ze eigenlijk kapot gemaakt. Tot onze grote spijt natuurlijk van iedereen. Okay, so when people find that out, they're going to have to rethink their connection and personally look inward. That's what this guy does. So the hermit does a soul search, and people are going to have to vision quest and find out personally what they believe or how to connect to spirit, because they're not going to be able to use go-betweens. I never did like the go-between idea myself. I don't trust anybody with my soul purpose, and I couldn't care less if Jesus himself came over to me and told me how to do things, because I'm pretty stubborn. I might think he's a pretty cool dude though, right? Because he's obviously a really evolved soul. Okay, but that's just me. But a lot of people are going to have to rethink, because they always want to have a guru or somebody wiser and smarter than them. They don't have the ability. They think they need. In feite komt het erop neer dat Janine hier zegt eigenlijk dat de mensen gaan moeten stoppen met idolen te zoeken, altijd maar iemand zoeken of een guru of een religie of noem maar op, of een acteur of noem maar op, waar dat ze naartoe opkijken. Nee mensen, we gaan naar soevereiniteit, kritisch denken, jezelf denken, met je hogere zelf praten. Kortom, helemaal anders dan dat we nu doen. Yeah, right. When in fact I think the human race is being asked to grow up spiritually, stop being so naive. That's what got us into this trouble in the first place. Putting all our power and trust into an external, okay, somebody else is going to do it for me, some priest. Okay, the priest at my parish where I was growing up when I was a teenager got hauled off for being a you-know-what. So many people came forward who were he abused as children. Janine heeft hier het voorbeeld eigenlijk in haar eigen dorpje, wanneer ze zelf kind was, dat de priester daar in feite naderhand dan opgepakt is wegens satanische en misbruiken, pedofilie ten opzichte van kinderen, massa's eigenlijk. Ja, kortom, we hebben er allemaal voorbeelden van hier ook in België, in Vlaanderen, overal in feite. Ja. Het is overal verspreid, mensen, in de religies, overal. Zeker uit waar ik ook vandaan kom, van katholieken, hebben we heel veel voorbeelden gezien, uiteraard. That he got hauled right out of church, okay? So that's just one of them, okay? There's a lot of stories like that, you know what I mean? And it's like, just stop putting your faith into others and start looking at how do I personally connect? How do I personally feel my own soul? How do I, right? So we're gonna have to get more individual, take more responsibility and connect spiritually, personally. And that'll get us to the love part, because we have to learn to love ourselves, love our own personal connection to our soul, and that'll make us a lot more loving out externally. So then we can stop playing in the matrix and move beyond the matrix once that happens. Yeah, so kind of, in a really simplified way, self-love and introspection and taking responsibility. Ja, dus meer zelfliefde, introspectie dan gaan, werkelijk in jezelf gaan, voor de spiegel staan en praten met jezelf en kijken, oké, waar sta ik? Wat kan ik verbeteren? Hoe zien de mensen mij in feite? Ben ik empathisch? Wie ben ik in feite? Ja, al dat soort zaken gaan we meer moeten beginnen doen. Inwaarts gaan mensen, inwaarts gaan, vragen stellen. Niet denken dat je oké bent. Vragen stellen. Wat kan ik verbeteren aan mezelf? In zelfliefde. Niet altijd jezelf afbreken. Niet nodig. Ik ben daar de slechtste in. Ik breek mij ook altijd, vroeger toch, nu minder en minder, omdat ik aan het leren ben. Maar nee, stoppen met zelfafbraak. We zijn magische wezens en we moeten dan ook weer begrijpen dat we moeten dan ook naar die hogere trilling en dat kunnen we niet als we constant onszelf afbreken. For our own spiritual path, that'll break
us from the matrix, because the matrix assumes that you're hooked into and you need the guidance of the demonic. So you break the tie when you actually self-love, because they want you self-loathing, by the way. Yes, oh, completely. Right? They want you self-loathing and unhealthy spiritually. Okay, so we have to relook at how we connect spiritually and take more responsibility. Because they want you all to feel like a victim, like there's no hope. Okay, that's what they're aiming, but they like their people that way. We taste better when we're really depressed, we have no hope. And Ja, hier gaat ze natuurlijk een scherp iets aan, uiteraard. Namelijk, als je kijkt naar die satanische, demonische club in feite, die ons proberen in slavernij te houden gedurende reeds eeuwen en duizenden jaren. En daar zegt ze, ja, we taste better, maar het komt erop neer dat eigenlijk dat groepje in feite eigenlijk onze negatieve energie nodig heeft, want daar leven ze voor een stuk van. Dat is zeer belangrijk voor hen. Dus als wij beginnen positief denken en liefdevol zijn en empathisch voor elkaar, compassieus, ja, lekker wat Janine het hier cru zegt, dan smaken we minder goed, maar dat is letterlijk dat we dan inderdaad voor hen niet meer echt interessant zijn. Want ze hebben eigenlijk mensen nodig die constant in negatieve emoties, angsten, dat hebben ze nodig. Okay? Niet de liefdevolle mensen, daar zijn ze niks mee. We smaken dan letterlijk minder goed. Spark's gone and we forgot how magical and amazing creatures we are. That's why they've been beating us down. But we need to don't even buy that for 1 second. We're absolutely an amazing race of humans are fantastic. That's why they want us so bad. That's why they want our energy so bad, because we're absolutely magical. And they're trying to steal that spark, so we got to find our spark and then spread it around. Once we're loving and in our personal empowerment, we're not even very interesting to that much. We don't taste so good. Well, they can't touch us when we're in that mode, right? We're totally feeling great. That's why Hollywood's like they're all about you don't look good enough, you're not thin enough. Whatever it is, you're not enough. Yeah, and you're constantly beating yourself down, and it's like it's horrible. So it's all about self-love and getting into the place of love to move beyond this. But what about fighting against the vaccine passport or wearing the mask and all the stuff that's coming at us? How do you just getting into the place of self-love? The energy is so strong that it says no, no. None of that makes sense. Just argue it to everybody. That's what I've been doing. It's like if anybody tries pushing something on you, like at work, for instance, if your whole company says, okay, they do something as illegal as say that you absolutely have to do this thing. And so that means now they're looking at your records, your health records, that's illegal. In North America, we still have rights. So you need to remember that you still have rights and exercise them. There's really interesting things. As soon as you feel like your company might do that, you can go file here in North America, both Canada and US, you can go file something that says, in big companies, you can go file something that says, okay, I can't remember what it's called exactly, but I feel like I'm in a bad situation at work, and I can't remember what the name of that is. So there, you could start the paperwork that assumes that you're going to be harassed at work. And then they come at you with this. Now you started the ball rolling. Now you can start saying, okay, this is hostile environment at work. It's a hostile environment. They're trying to literally put poison in your arm. That has been proven to be in a lot of different ways, harmful potentially. And like airlines requiring it to travel. Everybody stop working for those people. De vraag die Kelly stelde aan Janine was wat moeten we dan doen? Liefdevol, ja oké. Maar met al die schorpioenensteken dat ze verplichten overal, moeten we daar niet tegen vechten. En daar zijn ze nu eigenlijk een beetje over bezig. Dat uiteraard, Janine zegt, onder geen beding. Wat dat ook mogen zijn, jouw werk, jouw vakantie, jouw vijfjes, jouw cinema. Vergeet dat ik hier allemaal mensen, het is voor korte tijd. Doe geen dommigheden dat je voor de rest van je leven gaat meesleuren. Enkel maar om daar een 5 mee te pakken of gelijk wat. Dat je nu 15 jaar zit, 16 jaar, 20, 30, 40, 50 jaar of 90, speelt dan al geen rol.
Heb een keer een beetje geduld op dit moment. Je gaat dan dingen gaan doen hier in je streek. Het is fantastisch. Ga in het bos gaan wandelen. Ga aan de zee gaan wandelen. Ga een keer naar Dardenne als je eventueel meer tijd hebt. Enzoverder, enzoverder. Je kunt zoveel dingen doen, mensen. Je moet die schorpioenensteek niet nemen. Er is geen enkele reden voor dat te doen. Heb geduld. Het leven gaat veel verder door dan dat vuiveke of dat cinematje of dat, weet ik veel, of dat festivalletje. Mensen toch. Laat dat een keer vallen voor het ogenblik en ga een keer andere dingen gaan doen voor het ogenblik. En dat komt dan wel allemaal goed op alleen niet meer zo heel lang op dit moment. I know that sounds absurd, but guess what? You're in a war situation. Stop working for them. If all of the Germans stopped working for all of the Hier bevestigt ook wat ik constant zeg. We zitten letterlijk in een oorlog. In de Derde Wereldoorlog zitten we in feite. En het is eigenlijk veel erger als we het allemaal bekijken in essentie wat er gebeurt. Is het veel erger dan al de oorlogen voordien. Veel erger, mensen. Maar je gaat dat wel begrijpen als de boel gaat bovenkomen. Hou het allemaal heel goed begrijpen. Ik weet natuurlijk dat veel mensen die nu kijken, dat eigenlijk ook al allemaal natuurlijk perfect weten. En zelfs eigenlijk bepaalde beter dan ik zelf. Places that required you to treat people with the gold star on their shoulder, wherever they had to put it, right? So everybody's excuse in the Second World War was, well, I'd lose my job if I didn't rat those guys out or if I let them work here or whatever, right? So the people that were being persecuted, they continued to be persecuted because everybody went along with, even though a lot of people probably thought there's something wrong with this. So we can't do that again. We have to all stick together. We don't segregate and say, okay, it's their fault. I'm going to keep my job, so I'll get a, jab or whatever. And then, even though it's against your better judgment, just to keep your job that's requiring it. And then they're going to shun those who didn't. Okay, we got the whole Second World War problem all over again. Look where that landed people. Okay. In feite, als je kijkt, de Tweede Wereldoorlog had eigenlijk ook vroeger nooit kunnen doorgaan. Maar doordat de Duitsers op dit moment, dat was dan in Duitsland uiteraard, dus ook volledig compliant waren en meeliepen, ik ga mijn werk spelen en dit en dat, lieten ze eigenlijk dan mensen met de hele sterren rondlopen en lieten ze heel die situatie eigenlijk altijd maar slechter en slechter komen. En kijk waar dat uiteindelijk honderden miljoenen mensen gestorven in die oorlog. En eigenlijk wat dat ze nu doen is willen ze er natuurlijk nog veel meer om zeep helpen. In retrospect, that looks really bad. Okay, get on the right side of things and don't let your kids go to school if that's what they're required, because they can't do it if everybody says no to it. This is the thing. And that's why France. We moeten meer samenwerken met ze. I personally aan dezelfde touw trekken. That's happening right now. This is my personal belief, what I've been seeing in the cards. So I think that they pushed on France really hard on purpose because they know those guys don't take any of that. And those people are burning the passports, even if they got one themselves. By the way, it's becoming known that in a lot of places. Inderdaad, de Fransen trekken daar allemaal aan één zeil. Miljoenen die elke dag op straat komen. Nu normaal vanaf 15 augustus, we zijn er niet meer ver van, hebben de camionchauffeurs, de vrachtwagenchauffeurs gezegd dat ze alle toegangswegen gaan dus afblokken. Ze hebben in het verleden bewezen dat ze dat inderdaad perfect kunnen. En dan leggen ze heel het land lam voor weken en weken en weken. Dus dat hebben ze nu teruggezegd, ook algemene staking. Iedereen gaat niet meer naar zijn werk. De mensen die paspoorten hebben, sanitaire passen en dergelijke zaken meer, beginnen ze te verbranden in samenhang in feite met de mensen die dat niet willen. In Italië juist hetzelfde, daar hebben we ook een filmpje van gedeeld, waar dat de mensen letterlijk alles verbranden eigenlijk, de groene passen daar, dat ze verbranden. En we moeten dat ook doen, we moeten dat hier in Vlaanderen, Wallonië, Nederland moeten we dat ook meer doen. We zijn een volkje die nogal meegaat met de stroom, omdat we zogezegd niks willen verkeerd doen ten opzichte van de anderen. Maar nee mensen, zo gaan we er niet komen, dan gaan we onze vrijheid niet terugwinnen. En dat is altijd maar meer en meer pakken bij ons. Doctors are refusing to give the thing, okay, but they're giving and signing paperwork to get people
to continue, let them have their jobs and stuff. So a whole lot of the numbers that they're saying, oh, 90% of this area has been, jabbed. Okay, it's turning out not to be true. There's tons of ways around this, people. Do everything you can not to comply, because it's literally a life and death situation potentially, and it's a life and death of the human race for sure. Right? The more we get pushed like this. Inderdaad, ze heeft gelijk. Het gaat hier eigenlijk over het menselijk ras, maar mensen moeten begrijpen. Ik verwijs altijd naar de Georgia Stones in Georgia. In Amerika heb je dus hele grote natuurstenen, hele grote natuurstenen, blauwe natuurstenen zo, die opgetrokken zijn door de eugenics, door de slechterikken, door die demonen. En het eerste ingebeitelde lijntje die daar staat, maar veel van jullie weten dat uiteraard ook terug. Maar ik hoop altijd dat er ook andere mensen met filmpjes zien die daardoor misschien wakker worden. Het eerste lijntje staat er: de populatie, dus de mensen op deze aarde, moeten teruggebracht worden best door 500 miljoen. We zijn op dit moment ongeveer met 8 miljard mensen. Moet ik daar een tekeningetje bij maken? Ik denk het niet. We allow it, the more words we stay enslaved. So your job is not worth you being enslaved for generations. Okay, it's not worth it. Drop it, and the company will flounder because everybody's going to drop it. Drop all the companies. Don't go to restaurants that insist on it. Only support those who are for human rights. Bijvoorbeeld voor de Bruggelingen en omstreken natuurlijk. Ik ben wel origineel van Brugge, maar nu woon ik daar niet meer. Maar ik ga naar Hans Blankaart van de Kings Club. Hans Blankaart toont, zo waren gezegd, staat voor de zaak. En voilà. Dus gaat dan zulke mensen die werkelijk meehelpen in de situatie. Wel, gaat dan naar zo'n mensen. Ga naar de Paramount, de Jim de Paramount. Die gaan veel soepeler om met de zaken. Die gaan meer menselijk om met heel die situatie. Dat wil niet zeggen dat ze onwettelijk zijn, maar wil wel zeggen dat ze meer menselijk en meer begaan zijn met hun mensen. Dus er zijn altijd mogelijkheden mensen om niet akkoord te zijn met de situatie. Otherwise, drop them. That's what you do. In a war situation, that's the only thing you can do. And be around people of like mind, even if it's not in person. Connect people online. Because if you're around people that are all the left brain and the right, the pandemic, then it's so much harder to go against this brain. Well, I stepped away from friends, even though I love them, and I'm not spending a lot of social time with them because I'm not going to be. I don't get to talk about my opinion around them. Kijk, dat is juist hetzelfde. Janine zegt dat ze zelf ook veel vrienden verloren heeft. Ik ga er ook heel eerlijk in zijn. Ik ben bijna al mijn vrienden kwijt. Ik heb er nog een paar kunnen overhouden. Ik was al jaren in de squash. En we hadden daar een heel competitie, heel veel mensen, heel wat leuke avonden beleefd, leuke dagen beleefd samen. En door heel die situatie in feite, die mensen blijven maar in slaap zijn allemaal. Die gaan dus staan absoluut niet kritisch, die bekijken niks in feite. En eigenlijk, ja, hebben ze mij gewoon de deur gewezen. Alleen niet dat ze mij zeiden dat ik weg moest, maar gewoon, ja, dat je dat niet begrijpt. Je verliest dus ongelooflijk veel mensen die niet meer op dezelfde golflengte zitten, maar het is niks aan te doen. We zitten nu eenmaal in een awakening, great awakening. En er gaan mensen zijn die later gaan meegaan. Er zijn er die nu volledig meegaan, maar er zijn er ook bepaalde die nooit zullen meegaan. En ja, dat is nu eenmaal zo. We kunnen er niet aan doen. Niet iedereen trilt op hetzelfde niveau of staat klaar om hetzelfde te doen op dit moment. And that's just not cool with me anymore. So they can, I can love them and we'll catch up to you later when they figure out, grow up a little bit, open their eyes and wake up. Otherwise I can't hang out with them. Yeah, I mean, it's at the division, so hopefully we'll all be able to come together when people start doing that more. Yeah. Dat is de bedoeling, dat we allemaal samenkomen. I think we covered that question. Okay, number 6 is a similar question. How do we rise above the matrix without fighting it? I guess we may have already answered this, but it was, I guess what we're just saying is it's about self-love and then teaming together with like-minded people and just saying no to the system. Ja, vraag 6 is een beetje hetzelfde zoals vraag 5, maar ik denk dat Janine toch nog een bepaalde iets zal rondbreien, maar het is toch al ongeveer dezelfde vraag. I guess I was just trying to get out of it where how do you not create more of the matrix? How do you rise above it and fight against it without creating more of it?
Yeah, you don't comply to it. As soon as you Eigenlijk het simpelste is gewoon niet meer meedoen met de matrix. Dus of zo weinig mogelijk. Ik weet wel dat het niet mogelijk is om je volledig te breken ermee. Alles is er nog op gebaseerd. Maar zoveel mogelijk en zeker niet meedoen met die regeltjes. Proberen op een goede manier. Ik weet dat het niet altijd eenvoudig is, maar proberen op jouw manier, klein, simpel, bepaalde dingen niet te doen. Bepaalde dingen anders aan te pakken. Er zijn altijd mogelijkheden. Als je in een bepaalde winkel altijd moet binnenkomen met een mondmasker en dat ze dus absoluut niks toelaten of dat je hem daar zet of daar of dat allemaal niet mag, dan ga je gewoon niet meer naar die winkel. Stop gewoon met te gaan naar die winkel. Zo simpel is het. You'll never get those rights back. But you know what I mean? As some people are like, they're so angry, like I'm in a fight, and that creates, you got to do it. I feel it's like it's got to come from a loving place. You see it for what it is. Yeah. It's the matrix. Detachment and taking responsibility. Somehow you agreed to be here at this time, so just do the job. The job is to say no, don't comply, self-loving, keep living your life. Don't let them take away. In feite hebben we een zielencontract. We zijn naar hier gekomen, niet zomaar om hier een keer een beetje rond te lopen. Bepaalde mensen zitten misschien in dat gedacht, maar goed, ja, iedereen zijn gedacht natuurlijk. Maar we zijn naar hier gekomen met een doel. En we gaan willen dat doel doen. En dat doel natuurlijk voor de mensen die nu volledig wakker zijn, zoals wij uiteraard. De leeuwen in feite, het doel is gewoonweg de mensheid meenemen in de Great Awakening. Dus dat wil ook natuurlijk wel zeggen dat we niet kunnen meedoen met de regels, of toch zo weinig mogelijk, dat we moeten tonen wie dat we zijn. We moeten het voorbeeld tonen aan de rest. Als we allemaal meelopen, is er geen voorbeeld. Dus we zijn naar hier gekomen, hoe moeilijk dat ook is voor ons, voor de wakkeren, maar we zijn naar hier gekomen we wisten dat dat moeilijk ging zijn. Dus we moeten daar niet over zagen. We weten dat het moeilijk gaat zijn en nog gaat zijn, maar we moeten het voorbeeld tonen en blijven tonen. En niet opgeven. Be joyful even. Find things to be joyful of. Focus on what you're happy about. Every day try to find something, even if it was just a smile. I don't care what it is, but try to find something. Be more generous and not less when people are in need, because the more I give, the more comes my way. I've never ever been the type I've always been a generous person, but man, it's flooding back to me. Inderdaad, als je kunt gewoon ook vriendelijk zijn, zegt ze, een glimlach geven. Zoals dat ik zeg tegen iedereen goeiedag, zelfs mensen dat ik niet ken. Als ik aan het wandelen ben, zeg ik altijd goeiedag. Nu, niet iedereen zegt goeiedag terug, maar dat is dan hun probleem. Dat is niet mijn probleem. En als je veel geeft aan de kosmos, aan de universum, aan de bron, dan krijg je massa's terug. Maar je moet het niet geven omdat je per se iets wil terugkrijgen. Je moet het gewoon geven omdat je hart zegt dat je het wil geven. En dan kan ik je garanderen, mensen, dan komt het aan alle kanten naar je terug. Maar je moet het natuurlijk wel inzien. In energy, in literal abundance, in every way. I feel this is a huge part of it. Detaching and becoming neutral about it, seeing it from rising above and seeing it from above, and finding it from that point of view, right? Like, because when you get so triggered by it, I think it's important to go within and be like, why am I so triggered? Obviously, there's a lot of evil and corruption out there. But then you also realize you came here to help the world ascend. Then you have a role. So when you're getting triggered, it means you got shit to work on. Yeah, this is a test. You are being marinated, and we're going to become better humans. So we're in the future, going forward, the human race will be more powerful. In feite is het allemaal wat we nu meemaken. Maar ik weet dat voor heel veel mensen, dat ik waarschijnlijk daar nu geen goede punten voor zal krijgen. En Janine waarschijnlijk ook niet, maar eigenlijk is het een grote test. Een test, er worden nog altijd bepaald ook van witte krachten bepaalde dingen naar voren gebracht. Ook rond die schorpioensteken. Maar het is een test om te kijken, inderdaad, zijn we klaar voor die Great Awakening? Hebben we inderdaad karakter om te zeggen, nee, hoe is dat in feite, hoe gaat het in elkaar? En ja, bepaalde zijn er al klaar voor nu. En bepaalde zullen er klaar voor zijn binnen een week, binnen een paar dagen, binnen een paar maanden, binnen een paar jaren. Maar de bedoeling is dat we met zoveel mogelijk mensen, en dat is onze taak natuurlijk enorm goed voor ons, meenemen mensen naar de Great Awakening. So if you look at it from that big perspective, instead of taking it really personally, okay, because you're still a slave if you're taking your captive. Yeah, you're still promoting more of the matrix too. They're not my captors. I don't fear them. They can get lost. I'm not doing any of it. Right, because you've been able to. Janine is een echte rebel.
what it is. And you're like, we'll get through it. Yeah. De Canadese rebel. Getting angry about it just means you have more stuff to work on, which don't we all? Yeah. Okay, number 7. What do people need to understand about what is really going on? I think we answered this one too. And it's about detaching, being able to look at it for what it is. And instead of getting triggered and being super angry about having to wear a mask or a potential passport, it's looking at it from a neutral. Yep. Do you see anything else in that question that would be? I get, well, the death card says something's already died and is just it's taking its time to clear out of the way. I believe the matrix has, because it's been exposed, it's gone, it's going to go now, right? In feite, ze heeft daar de kaart in haar handen, Janine, dat ze zegt, kijk, in feite voor mij is er al iets die dood gegaan is. We moeten natuurlijk, we weten dat allemaal, dat heeft niks te maken met de dood zoals dat wij dat kennen. Het heeft te maken met een einde. Hè. Ze ziet dus duidelijk dat de matrix eigenlijk in essentie al geïmplodeerd is. En dat is zo inderdaad, als je dan nu kijkt, financieel, economisch, ja, zijn er inderdaad al, is het alles eigenlijk al allemaal kapot achter de schermen. Het is daar nog aan tangen, het is een doodsreutel. Maar eigenlijk is het al gevallen. Je hebt natuurlijk nog bepaalde cellen van demonen, zwarte krachten die nog altijd proberen dat laatste stuiptrekkingsje te doen. Maar ze kunnen nog gevaarlijk zijn, zoals dat ik al zoveel gezegd heb. Maar eigenlijk is het al gevallen. Dus dat Janine uitlegt. So it's just hanging on for dear life. Some we're hanging on just to the little tiny bit of power. It's really funny. I laugh at them all the time. I always make jokes and jabs at them in my videos because I'm just like, you guys get over it. You've lost, right? Because I take all the power away. They're not scary to me. They can get lost. We're not doing this anymore. The game's up. Okay. The gig's up. And we're never... In feite, hun rijk is ten einde. Letterlijk, de gig is up. Hun rijk is ten einde. Het is gedaan. We gaan nu naar de Great Awakening en we gaan nu als mensheid eindelijk kunnen zijn wie dat we echt zijn. De magische wezens, de creatiewezens, wezens die creëren constant. We zouden weten dat allemaal, we creëren constant. We zijn altijd maar nieuwe ideeën, nieuwe zaken. Dus we zijn echt vol van creativiteit, constante feiten. Dus de gig is up voor de slechte. Ze houden nog een klein beetje hier en daar vast aan hun kleine macht dat ze nog hebben, maar het is gedaan. We're going to fall for this again. So the death card is, they're just literally like, it's literally like the long, slow, rasping death rattle. Doodsreutel, so we need to remember that. They're leaving and it takes time. Thousands and thousands of years old system is going to take time. You know, the last time we tried... Ja, je moet begrijpen, zegt Janine, dat we iets aan het afbouwen zijn nu. Eigenlijk op een hele snelle manier. Van, ja, die duizenden en duizenden jaren onze slavernij gehouden heeft. Natuurlijk met een versnelde ding de laatste 100 jaar. Nog met een verstrakking de laatste 100 jaar. Maar iets dat duizenden en duizenden jaren, daar was de kabaal. En dat zijn we nu aan het afbouwen. En bepaalde mensen zeggen dan, ja, maar ja, is er nog niet. Ja, we moeten een beetje geduld hebben. Wil je hebben dat ze binnen 20 jaar hier terugstaan? Nee, ze moeten eraan, ze moeten weg. Dus met andere woorden, moeten we geduld hebben, daar gaat dat tijd over. Take this system down 9 and then that number 1 and 1. So I don't know if I can say that, but 9 and then 1 and 1 happened. Okay, so and things that a whole bunch of rights got taken away, and that was a huge psyop that was created. Ja, inderdaad, hier zegt ze met de Patriot Act, dus dat is ze nu aan het uitleggen, dus ze zegt 9.1.1. Je verstaat wel wat ik bedoel, in 2001. Into not looking at this other thing that was going on, and it took right off the table the new money system that was coming in. Okay, so they had to keep working at it, get better at it. Dat is er inderdaad gekomen om dus het nieuwe systeem. Het begint met een N en het eindigt met een A en er staat nog een S in het midden. Dus je weet wat ik bedoel. Het nieuwe systeem en dat hebben ze eigenlijk met die aanval op die torens op dat moment hebben ze eigenlijk tegengehouden, alhoewel dat eigenlijk wet was. So the good guys, the Alliance were working on it way back then, and they probably realized then just how nasty this bunch was, that are not going to let go. Okay, and then they probably had to work really, really, really hard in the last how many 20 years or whatever to really take this down properly. So we can't.
let it not be successful this time. And how we can help is like what we've been talking about. Don't take it personally. Recognize you're part of this. You helped co-create it just as a human. We're going to undo. Je helpt meecreëren in feite. Vergeet dat niet. Als je constant blijft in angst zitten, negatieve gevoelens, of denkt, oh dat gaat er nooit komen, oh het gaat er niet komen, al dat soort zaken, breng je ook in het universum. En je blijft dus in die tijdslijn zitten daardoor, en je blijft dat maar aantrekken, en je blijft dat eigenlijk maar sproeien over de samenleving. Dus stop daarmee. De tijdslijn is er, ze zijn het aan het oplossen, de oorlog is eigenlijk zo goed als gewonnen. Dus stop met die negatieve zaken in de wereld te duwen, want daardoor ga je in feite alles nog vertragen. Denk er maar een keer goed over na. This and just slowly one step in front of the other, and just be more curious and less angry. Like I'm just curious. Oh, this will be interesting. How they're going to play this out, because we're never going back to that matrix. Just assume that until it's true. I call it fake it till you make it. So what do you feel about the vaccine mandates happening right now in New York? Hier gaan we het mee stoppen voor tot en met vraag 7 en dan die nieuwe instap dat ze doen hier. Want anders zal het filmpje te lang worden. Ik zal dan de laatste vraag nog een keer een apart filmpje maken. Bedankt mensen om terug te luisteren naar mij en naar die analyse van wat Kelli Rivers dat het bij Janine besproken hebben. 2 toffe dames, dat ik graag volg. Voilà mensen, dus bedankt, liked, niet vergeten, abonneer je. Je kent ondertussen het liedje, doe de notificaties, maar dat is allemaal zeer belangrijk mensen om elkaar goed te kunnen volgen. En voor ons is het ook heel belangrijk dat we weten dat jullie ons appreciëren. Dank u wel in elk geval en tot het volgende filmpje.